Fortune morning loves on every deal. Oh, you need a strong and nerve of steel. De sfeer van Sin City vulde zaterdagavond de evenementenhal. Met hun show Viva Las Vegas bracht Harmony Uterpe zijn uitdaging op de planken. We gaan bruggen bouwen naar allerlei verschillende soorten muziekstijlen inderdaad. Met verschillende soorten zangers en verschillende soorten muzikanten. En dat hebben we allemaal in één grote mengelpot gestopt zeg maar en geroerd. En dan krijg je deze mengelmoes van vanavond en die bruggen naar de verschillende muziekstijlen toe. Grote namen van weleer als Frank Sinatra, Joe Cocker en Tom Jones passeerden de revue. Dit keer vertolkt door andere bekende gezichten. Verschillende zangers die verschillende nummers brengen. Van alle gouden oude Las Vegas diva's zal ik maar zeggen. We hebben Geert Pelzer, die iedereen kent uit Venray, die samen met Judith Pelzer liedjes zingt. We hebben U2 die een aantal nummers brengt. We hebben Koen Meinster uit Venray die een aantal nummers brengt. En we hebben natuurlijk Bouke, de Nederlandse Bouke, die heel veel mooie Elvis nummers en ook Neil Diamond nummers brengt. We hadden zoiets van als we alleen maar het orkest op het podium zetten, het kan veel breder dan alleen maar een harmonieorkest. Dus daarom hebben we het gecombineerd dat we en een beetje pop en rock'n'roll samen met de harmonie. En dan krijg je een geweldige mooie combinatie zoals vanavond te horen is. Voor gastact U2 was het een zeer memorabele avond. The Edge, Edgar Jansen, nam namelijk na 10 jaar afscheid van de succesvolle coverband van de Ierse formatie. Nou, die lijken heel snel voorbij te zijn gegaan, ja. Maar inderdaad na 10 jaar geleden opgericht. Begonnen in Schouwburg Venray. En nu hier in de evenementenhal afsluiten. Ik heb super genoten. Volle zaal, mensen enthousiast, band enthousiast. Een orkest achter ons. Dat heb je ook niet alle dagen, dus dat was gewoon super. In die 10 jaar heeft de band veel meegemaakt. 10 jaar, ja, een mooie tijd. We hebben gewoon fantastische dingen gedaan. In België opgetreden, over heel Nederland. Een vaste fanschare ook al in Venray. En ja, we hebben gewoon iets heel moois opgebouwd. Hoogtepunt vond ik zelf Schouwburg Venray in 2013. Dat vond ik echt te gek. Dat mensen gewoon naar een Schouwburg show komen om naar je bandje te komen kijken. Net als in Vegas zelf was het een avond vol uiterste. Waar Edgar Jansen stopt, het U2, begint Uterpe volgend jaar gewoon weer met een volle agenda. De komende maanden hebben, zoals we elk jaar hebben, eerste zondag in januari hebben we altijd het traditionele nieuwjaarsconcert. Dan weer in de Schouwburg, want die is dan weer kant en klaar. En we hebben uiteraard ook zoals elk jaar ons traditionele vastelovensconcert. Dat is dit jaar op vrijdag 17 februari, ook in de Schouwburg. Om 7:11 begint het natuurlijk. Sweet woman, you can leave your hand on. You can leave.